15 Surinaamse vrouwen hebben gisteren deelgenomen aan het project Sranang Uma Kontik Leri, want ook Tuyu Eteri. Dit is een project van de Rotary Club of Fresh, welke georganiseerd is in Desert Flowers Garden. Het project moet vrouwen in staat stellen om te groeien in een onafhankelijke agrarische wereld. Safira Cross, president Rotary Club of Fresh, legt uit dat het project bestaat uit twee delen, waarbij de deelnemers zowel theoretisch als praktisch agrarische kennis wordt bijgebracht. Deze workshop leert vrouwen niet alleen zelfstandig te zijn, maar ook wat de voordelen zijn van het aanleggen van een moestuin. Met name de voordelen op lang termijn en hoe ze dus in hun eigen voedingsbehoeften kunnen voorzien voor hun en hun gezin. En hoe ze het kunnen onderhouden voornamelijk, maar ook hoe ze na de oogst misschien wat kunnen verkopen om wat extra centjes te verdienen. Dus daar gaat het bij ons om. En dit project hebben we dus geïnitieerd naar aanleiding van een van de focusgebieden van Rotary International. En dat is dus economische en sociale ontwikkeling. En we geloven dat we hiermee vrouwen in staat stellen om in deze best wel uitdagende tijd creatief te zijn en op hun eigen erf nuttig bezig te zijn. Jilsra Meijerhoven Spalburg, eigenaar van Desert Flowers Garden, die de eendaagse workshop heeft verzorgd, haalde aan dat het moestuinenproject vele financiële voordelen heeft. Ze is daarom ingenomen dat ze aan deze groep Surinaamse vrouwen haar kennis over het moestuinen mocht overdragen. Ze vindt dat het zelfplanten een duurzame aangelegenheid is. Je hoeft niet te kopen. En als je blijft planten en het wordt op den duur veel, kan je ook zelf verkopen. En je kan mensen ook blij maken, je kan sociaal zijn. Het heeft ook een impact op je mentale gezondheid en ook lichamelijk. Je valt lekker af, je gaat zweten, je gaat bezig zijn, je gaat goed slapen. Omdat er zuurstof in de omgeving is en omdat je ook moe bent, je bent bezig geweest. En zo kan ik doorgaan. In het kort leer ik ze gewoon dat het niet duur is om te tuinieren. Je hebt niet heel veel nodig. Je kan gewoon naar recycling doen. Haal banden uit de natuur die de natuur eigenlijk vervuilen en plant in ze. Haal petflessen uit de natuur vervuilen en plant in ze. Je kan ook in rijstzakken planten waarin je eventueel mes hebt gekocht. Kan je ook planten als je geen aarde hebt, geen grond hebt. Ook pellets, hout die opgestapeld wordt om weggegooid te worden, kunt u ook gebruiken om plantbakken te maken of standers of kasten om daarin te planten. Dus er is materiaal genoeg, er zijn manieren genoeg. Heeft u geen land, kunt u ook op steen planten. All hope is not lost. Na de workshop hebben de vrouwen een agrarische kit meegekregen. Het is de bedoeling dat ze via digitale kanalen verder begeleid worden in het proces om een moestuin op te zetten. Zo kunnen de deelnemers wekelijks een update van wat ze geplant hebben sturen naar de organisatie.